Hallo, ik ben Alexander, productspecialist IT. En het internet, dat gebruiken we allemaal. Sterker nog, je gebruikt het nu. En er is niet zo vervelend als een slecht werkende wifi-verbinding. Maar daar kun je verandering in brengen met de DIR 505 van D-Link. De DIR 505 wordt standaard geleverd met een snelstartgids op CD, uiteraard de DIR 505 zelf en een wifi configuratiekaartje. Nou, als we dan wat dichter naar de DIR 505 gaan kijken, dan zien we ten eerste aan de voorzijde een indicatielampje. Aan de linkerzijde zien we een WPS-knop, waarmee je automatisch verbinding kunt maken met een router of access point. Hier aan de bovenzijde zien we een schuifje, waarmee we dus de verschillende keuzemogelijkheden hebben om deze DIR 505 te gebruiken als een router of access point, een repeater of een hotspot. Daar ga ik je straks meer over vertellen natuurlijk. En dan tenslotte aan de onderzijde vinden we nog een USB 2.0 poort om een USB-stick of externe harde schijf op aan te sluiten, zodat je bestanden in je netwerk kunt opnemen en delen. Dat ga ik je ook straks laten zien. Hier zien we nog een reset knopje en hier natuurlijk de internet- en LAN-poort om je netwerkkabel in te prikken voor vooral de router en access point functie. De DIR 505 is een zeer handig apparaatje, vooral als je veel op reis bent en een stabiel wifi-netwerk wilt. Maar let wel op dat je dan natuurlijk al wel een werkende internetverbinding in de buurt moet hebben. Deze compacte single-band wireless N-router steek je namelijk gemakkelijk in het stopcontact, waarna je hem dus kunt gebruiken als een router, een access point, een repeater of een wifi hotspot. Als router of access point deel je de bedraden internetverbinding via wifi. Je netwerkkabel loopt dan van het modem naar de netwerkaansluiting van de DIR 505 en dan maak je je internet vervolgens draadloos. De tweede functie die erop zit is de repeater functie. En deze functie zorgt ervoor dat je een bestaand wifi-signaal kunt versterken en doorsturen. Dus als je bijvoorbeeld op een hotelkamer zit waar je signaal van wifi een beetje zwak is, kun je het met deze repeater functie dus weer stabiel krijgen. Nou, de laatste functie die erop zit, dat is de wifi hotspot functie. En deze hotspot functie zorgt ervoor dat je je tablet of je smartphone makkelijk kunt verbinden. En nou we het daar toch over hebben, is er ook nog eens, en dat is heel erg leuk, een gratis app te downloaden. En met deze gratis SharePort mobile app kun je heel eenvoudig je gedeelde bestanden via je mobile devices benaderen. En deze bestanden krijg je natuurlijk op je DIR 505 via de aanwezige USB 2.0 poort. Nou, wat wel jammer is dat er maar één netwerkaansluiting op zit, die natuurlijk voor de router of access point functie is of om een bedraadnetwerk door te sturen via wifi. Een zeer handig alles-in-één apparaatje, waarbij je ook makkelijk een gasnetwerk op kunt zetten. Je kunt hem eenvoudig installeren, zelfs vanaf je smartphone of tablet. En hij is handig voor op reis, zakenreis of vakantie. Kortom, een zeer handig apparaatje voor op reis, maar ook thuis kun je er dus een wifi-netwerk mee opzetten of uitbreiden. Dat in combinatie met de mogelijkheid om er externe USB-apparaten op aan te sluiten en dan ook nog een app die er beschikbaar voor is, ja, dat maakt het feestje natuurlijk helemaal compleet. Nou, wil jij de DIR 505 bestellen? Ga dan gewoon eventjes naar routercenter.nl of BE. En dan kun je ook de uitgebreide specificaties van dit handige apparaatje nog eens rustig nalezen. Ik bedank u nu hartelijk voor het kijken naar deze review en ik zie je natuurlijk heel graag weer terug bij een volgende review op ons Coolblue YouTube kanaal. Tot dan!